De reden dat we tango zingen en dansen, is dat de tango komt van oorsprong uit Buenos Aires, Argentinië. Het is ontstaan uit de muziek van migranten, van Spaanse kolonisatoren, van gauchos, indianen en slaven. Het was een mengeling van muziek in die tijd, zich daarna verspreiden over Zuid-Amerika, maar ook weer terugkomen in Europa en in de salons in Parijs met de dans. Iets wat ik heb uitgezocht voor vanavond, vind ik een heel mooi lied. Want dit is een echt typisch migrantenlied. Het gaat namelijk over het gevoel van de terugkeer. Dit heb ik eigenlijk gedaan om een paar jaar geleden, toen ik terugkwam in Nederland, zag ik een beleidsvoorstel waarin werd gesuggereerd dat migranten eigenlijk hun geld maar niet moesten investeren in hun huizen in hun handen van thuiskomst. Van hun herkomst. Migranten moesten zich aanpassen in Nederland. En konden beter hun geld investeren in Nederland. En ik vond het zo belachelijk. Want al die mensen die in de banken werken en hun bonussen, zich verrijken met bonussen. En het geld investeren in een tweede of een derde huis in Spanje. En migranten zouden niet een recht mogen hebben op een rustige oude dag op de plek waar ze wonen. Hetzelfde probleem geldt nu eigenlijk voor mensen in Nederland die illegaal zijn. Vluchtelingen die niet terug kunnen. En die illegaal worden gemaakt en als crimineel worden gemaakt. Daarom wil ik eigenlijk, ik hoop dat het een beetje mooi wordt, het wordt een tango-improvisatie. Wij willen doen als ode aan de migrant, als ode aan de vluchtelingen, als ode op het recht op terugkeer, op het recht om te blijven, op het recht om legaal te zijn en het recht op burgerschap. Carlito, un momento, voy a explicar todavía, espera, ya vamos a bailar, un momento. Ja, Carlito wordt een beetje ongeduldig en hij kan geen Nederlands, alleen maar Spaans. En hij zei net tegen mij van, misschien moet ik even uitleggen dat de tekst van het lied, de titel heet Volver en dat betekent dus terugkeer. En ook even, misschien dat jullie het refrein straks mee willen zingen, of in ieder geval dit woord is Volver. Laat ik het even van jullie horen? Volver. Geweldig, dat is terugkeer. En dan heb ik nog een ander woord dat ook heel belangrijk is. Het is ook heel mooi, dat is sentir, voelen. Sentir. Wauw. En dan het laatste woord, dat is het helemaal, dat vat het misschien helemaal samen, dat is vivir. Vivir. Ja, Carlito kan hier ook wel mee. Yo, adivino el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando mi retorno. Son las mismas que alumbraron con sus pálidos reflejos hondas horas de dolor. Y aunque no quise el regreso, siempre se vuelve al primer amor. La quieta calle donde le cobijo, tuya es la vida, tuyo es el querer. Bajo el burón mirar las estrellas que con indiferencia me ven volver, volver. Con la frente marchita las nieves del tiempo platearon mi sien. Sentir que sombra te busca y te nombra vivir con el alma aferrada a un dulce recuerdo que hoy lloro otra vez.
miedo de mi encuentro con el pasado que vuelve a encontrarse con mi vida. Tengo miedo de las noches que poblado de recuerdos encadenan mi soñar. Y aunque el viajero que huye tarde o temprano detiene su andar, y aunque lo olvido que todo destruye haya matado, y mi vieja ilusión guarda en escondida una esperanza humilde que es toda la fortuna de mi corazón. Volver con la mente marchita, las nieves del tiempo platearon diciendo, sentir es un soplo la vida, que 20 años no es nada, febril la mirada, errante la sombra te busca y te nombra, vivir con el alma pegada a un dulce recuerdo que hoy lloro otra vez.